hebben met z'n allen de grote vaart gehad. Met andere woorden, de helft van de Zwammerdam 2 is verplaatst, zodat er ruimte komt voor de tweede helft van de Zwammerdam 2. Hij weegt 10 ton ongeveer, wat we nu hebben. En dat stond 60 centimeter hoog, want dat wouden we in het begin graag. Dat willen we nu niet meer, dus we hebben hem naar beneden laten zakken, heel subtiel. Tot wielhoogte en we hebben railsen gelegd en hij is gewoon via de railtjes en de wieltjes naar voren gereden. We gaan dus deel 2, dus de voorkant en het middenschip bouwen. En dan gaan we eerst het frame voorop bouwen, daar zit weer wat lastwerk aan. En dan kunnen we daar het archeologische hout in leggen. En ondertussen zijn we bezig met het nieuwe hout. Dus alles wat nooit gevonden is, wat of even niet meer bruikbaar is, dat vervangen we met nieuw hout, zodat er een compleet schip komt te liggen.